Conflict rond nieuw multifunctioneel centrum in Hoek. De bouw ligt al tijden stil en niemand weet hoe het zit. Ik vind het een flop, echt. Ze zijn niet goed bezig. Wie is ze? De gemeente. Dat is de opdrachtgever. En verder in deze Zeeland nu. Petitie voor verplichte sterilisatie. En Zeeland bereidt zich voor op eclips. Goedenavond. De gemeente Terneuzen ligt in de clinch met de aannemer die het nieuwe gemeenschapscentrum in Hoek bouwt. Al maanden staat het karkas van het gebouw aan de rand van het dorp, maar niemand bouwt het af. En daarom vragen mensen zich af wat er aan de hand is. In Hoek en omstreken vragen omwonenden mensen zich af waarom hier niets gebeurt. Weet u het antwoord op die vraag? Nee. Ik denk, maar goed, dat is maar invullen. Hè. Je hoort hier ook allerlei geruchten. Dat er misschien juridisch iets geschil is of zo. Er zal wel iets aan de hand zijn. Zijn partij liet zich kritisch uit op de huidige staat van dit gebouw. Het moet een accommodatie worden voor een basisschool, kinderopvang en bibliotheek. Hoewel het al lang af had moeten zijn, ligt het er wat verlaten bij. Of, zoals Kees Liefting zegt... Het lijkt wel een bunker uit de oorlog, zo voor een afstandje. En daarom draait de geruchtenmolen van Hoek op volle toeren. Wat is er precies aan de hand? Nee, ik denk dat het al meer dan een half jaar stil ligt. Helemaal stil. Je hoort van alles over de aannemer wat niet goed zou zijn, dat die bijna failliet gaat. Maar ja, je weet het gewoon niet. En alles waait kapot. Alles waait kapot. Ja, die doeken die of dat tegenaan zijn, die vliegen overal naartoe. En ik denk dat het ook het houtwerk met de regen, dat zuigt vocht op en het barst. Dus ik denk dat ze over een paar jaar problemen daarmee krijgen. Er wordt door niemand iets gezegd, niet door de gemeente, niet door de aannemer, door niemand iets. En dat vind ik heel vreemd, want het wordt gebouwd van onze belastingcenten. En dan vind ik dat de inwoners van Hoek wel terecht hebben om te weten wat er eigenlijk precies aan de hand is. Tot nu toe is het verhaal als volgt. De gemeente Terneuzen en de aannemer moeten het eens raken over een ontwerp. Maar de aannemer laat aan ons weten dat ze inmiddels adviseurs hebben ingehuurd. En de gemeente Terneuzen zegt dat er juridische correspondentie aan te pas komt. Puntje bij paaltje komt dat op het volgende neer. Er is sprake van een conflict. Een conflict over het uitvoerend ontwerp. Waar dat precies over gaat, zeggen beide partijen niet. Dus blijft het gissen voor de inwoners op Hoek. Ik vind het een flop, echt. Ze zijn niet goed bezig. Wie is ze? De gemeente. Dat is de opdrachtgever. En als die het niet eens wordt met aannemen, dan moeten ze dat niet zo lang laten slepen. Het kost alleen maar geld. En het kost ons geld, hè. Kijk, als je stomme dingen doet, dan is het beste toch dat je dat ook even deelt met de mensen die het aangaat. Dan kunnen ze er ook iets van vinden. Maar dan weet je ook een beetje waar het staat. Nu is het een beetje van, ja, wanneer gaat het nou beginnen? Naast de mensen op straat en de raadsleden weten ook de school en de bibliotheek niet precies waar ze aan toe zijn. En dat terwijl ze er in september in moeten. Ja, september 2000. 26. Ja, 27 of 28 nu denk ik. De gemeente Terneuzen mikt nu op het eerste kwartaal van 2027. Een 33-jarige Goesenaar die de geldmaat in Middelburg een paar keer vernielde, krijgt geen straf van de rechtbank. De man heeft een lange lijst van vernielingen op zijn naam. Hij gooide bakstenen tegen gebouwen, belde ook zo'n 80 keer met het alarmnummer 112... en vernielde dus ook de automaat van de geldmaat aan de markt in Middelburg. De rechtbank zegt dat ze de man geen straf kan opleggen omdat hij destijds ontoerekeningsvatbaar was door een psychose. Een TBS-behandeling kan ook niet omdat de feiten daarvoor niet ernstig genoeg zijn. Het aantal zwerfkatten is de afgelopen tijd volgens Stichting Scheldekat flink toegenomen in Zeeland, omdat wilde katten zich snel voortplanten. De enige oplossing daarvoor is verplichte castratie van huiskatten die in de openbare ruimte komen. En daarom wil de stichting samen met andere organisaties een petitie starten om alle katten die buiten lopen of komen verplicht te laten castreren of steriliseren. Die overpopulatie van katten, daar moet een einde aan komen. Al die
katten- en dierenorganisaties die nu dweilen met de kraan open, ja, die luiden de noodklok. De stichting Scheldekat vangt gevonden zwerfkatten en kittens onder meer tijdelijk op het terrein van een dierenarts in Middelburg. Pietje is gevonden zeg maar, met de andere 5 zeg maar, op een binnenweggetje op een heel hete dag. Daar heeft een mevrouw ze gevonden en hulp ingeroepen. Ze waren er heel slecht aan toe. Ze waren ondervoed. Slecht een Pietje dachten we dat ze zou overlijden met broertjes samen. Die waren het allerslechtst aan toe. En ze zijn heel intensief behandeld vanaf het begin. Ze hebben een goede conditie nu. Ze eten heel goed. En omdat ze een goede conditie hebben, kunnen ze steeds beter herstellen. Energie opwekken uit stromend water. Er wordt al jaren mee geëxperimenteerd. Maar dat heeft tot nu toe niks opgeleverd. Jan Helleman heeft een systeem ontwikkeld dat misschien wel kan bijdragen aan duurzame energie van eigen bodem. En de Oosterschelde is hier volgens hem uitermate geschikt voor. In zijn boerderij werkt Jan Helleman al jaren aan een systeem dat stroom moet opwekken uit stromend water. Niet met wind of zon, maar met de kracht van getij en stroming. Het functioneert goed, daar sta ik helemaal achter. Omdat het gewoon 2 keer beter is als windmolens op land en zeker ook op zee. Het is bekend, op zee heb je 36% rendement. En op land is dat de helft, 18%. Dus geen wind, geen stroom. Maar water, 18 uur per dag. De werking is volgens Helleman erg overzichtelijk. Nou, hier zien we een trechter die dus de kracht naar de schroef verdubbelt. Dan gaat er een as naar boven en op die grote pulley die maakt dus contact met de generator, die gaat draaien. En dan daar vandaan gaat de stroom naar de wal toe. Praat ik over de grote ontwerpen. En dan kan het via een zeekabel zo naar Hoek van Holland toe. Om zijn systeem te testen hing Helleman schaalmodellen naast een schip in stromend water. Niet erachter, want dan krijg je het schroefwater en dan krijg je een verkeerd beeld. Nee, naast het schip, dan heb je de juiste stromingssterkte. En dan kun je dus met je voltmeters kun je dus zien of je die 220 volt haalt. Volgens Helleman heeft deze vorm van energie opwekken veel voordelen. Voordeel van dit systeem is dat weer of geen weer, zon of geen zon of wind, dit draait iedere dag, ieder uur van de dag en dan heb je daar je stroom uit. Een mogelijke plek is volgens hem de Oosterschelde, dicht bij de kering. En waarom? Omdat daar de stromingssterkte het grootste is. Dat is haast 11 km per uur stroming door die openingen. In de monding van de Oosterschelde zou het systeem volgens Helleman stroom kunnen leveren voor 1300 huishoudens. Dat zou opleveren een stromingsterkte van 3900 megawattuur per jaar. En dat omgerekend praat je over 1300 huishoudens aan stroom. Tot nu toe heeft zijn lobby nog niets opgeleverd, maar hij blijft strijdbaar. Want stromend water kan een serieuze bron voor duurzame energie zijn. Je hebt het bewijs geleverd dat stroom uit stromend water het allerbeste is. En daar wordt al dagen over gesproken. De gedeeltelijke zonsverduistering die vanavond te zien is. De maan schuift uiteindelijk bijna helemaal voor de zon. En zo'n natuurverschijnsel is heel zeldzaam. En dan werkt vanavond ook het weer nog eens heel goed mee. Mark Rijk, onze verslaggever, die staat op de Zeedijk bij Westkapelle. Toch, Mark, een van de hotspots om vanavond die zonsverduistering te bekijken. Ja, dit is echt een ideale plek, want je hebt hier echt vrij zicht op het westen en daardoor ga je hier zo die zonsverduistering heel goed zien. Het wordt dan ook verwacht dat het hier hartstikke druk gaat worden. En het grappige, het is nu al te merken, want hier zijn bijvoorbeeld mensen uit 's-Hertogenbosch die al aanwezig zijn, die een plekje aan het zoeken zijn voor vanavond. Ja, ook vanavond hier zo in Westkapelle zou Volkssterrenwacht Philippus Landsbergen ook nog gratis eclipsebrilletjes uitdelen, maar die zijn allemaal op. Mark, er is heel veel te doen over die eclipsebrillen, die volgens mij echt nergens meer te krijgen zijn.
echt nergens meer. Online zijn ze echt voor flinke bedragen nog te koop. Ja, helemaal nergens meer voor de rest. En daar sprong een lasbedrijf in Goes heel handig op in. Daar kwamen mensen vanuit heel Zeeland op af. Ze wilden een lasglas met een hoge beschermingsfactor bemachtigen. Ook wordt het gebruikt door veel deskundigen afgeraden. Toch is het glas volgens het bedrijf prima geschikt om veilig naar de zonsverduistering te kijken. Hoeveel blinde lasters zie je rondlopen? Niet veel. En zo denken veel meer mensen erover. Wie een lasglaasje komt halen, neemt er vaak meteen een paar extra mee voor familie en vrienden. Ze zijn voor mijn dochter en mijn vrouw, dus die kunnen naar de Viersterdam rijden. Deze meneer uit Oostkapelle vond een glaasje alleen niet genoeg. Ik kwam hier voor lasglaasjes, maar ik ga het voor deze lasbril om mijn familie even te verrassen. Het lijkt me echt leuk zo. Top gedaan. Als ze dan tenminste deze man thuis nog binnen durven te laten. Hè? Dat moeten we nog maar eens even bekijken. Maar Mark, nog heel even voor de mensen die willen gaan kijken. Hoe laat is het nou allemaal te zien? Nou, het natuurverschijnsel begint om 6:15. Dan gaat voor het eerste moment de maan dan voor de zon. Maar echt het hoogtepunt, dus dat 90% van de maan voor de zon zit, is om 7:50. Denk je nou, ik kan niet vanavond, ik wil het de volgende keer wel zien. Volgend jaar heb je kans, maar dan is het maar 50% dat de maan voor de zon komt. Als je echt weer wil meemaken zoals het vanavond gaat zijn, moet je wachten tot 2081. 2081. Mark Rijk vanaf de Westkappelse Dijk. Dankjewel. Het is weer een zonnige dag in Zeeland met nauwelijks enige bewolking. Het was wel een stuk warmer ook dan gisteren. 28 tot 32 graden met een zwakke tot matige wind uit oost tot noordoost. En morgen dan wordt het echt een klapper met rond de 34 graden minstens. Aan zee is er dan wel wat zeewind met wat verkoeling. Vrijdag kan het eerst nog tussen de 28 tot 33 graden worden. Maar later draait de wind uit het westen en dat geeft verkoeling. In het weekend is het daarna licht wisselvallig, wordt voorspeld met kansen op een bui. Echt waar, we gaan het zien. En meer Zeeuws nieuws en achtergronden op onze website en socials. Daar nu de tweede aflevering van In de Ban van de Ring. Hoi, ik ben Bram. Ik ben Rick. Hoppa! En ik ben Gijs. Wij zijn al meer dan 15 jaar vrienden. En er is één ding wat ons al jaren verbindt. Het ringcreëren. Volg ons op onze weg richting het Zeeuws kampioenschap ringrijden. Zeeuws kampioenschap ringrijden. Dat dus op onze social. Tot zover deze Zeeland Nu. Veel plezier vanavond als u gaat kijken naar de verduistering. Nog een fijne avond en tot morgen.